Hier op de markt in Panningen zullen de 3 DJ's 49 uur lang radio gaan maken voor het goede doel. En het goede doel dit jaar is de Voedselbank Peel en Maas. 2 jaar geleden zijn we met alle organisaties die met armoede te maken hebben we op initiatief van de Adviesraad Werkzorg en Inkomen, waar ik ook voorzitter van ben, hebben we alle organisaties uitgenodigd om met ons te praten, om te kijken hoe we de verborgen armoede die er in Peel en Maas is, om die naar voren te krijgen. De adviesraad kwam met de 40 maatschappelijke organisaties tot de conclusie dat er een voedselbank in Peel en Maas moest komen. Donderdag 28 november werd in het NOW-gebouw in Panningen het eerste uitgiftepunt van voedselpakketten in Peel en Maas geopend. Mensen die voor een voedselpakket in aanmerking komen, kunnen wekelijks een pakket afhalen. Corrie Wagemans maakt sinds een jaar gebruik van de voedselbank. Ja, het zijn donkere dagen, dus ja, we proberen dus gewoon te overleven. Cru gezegd, denk ik. Ja. Je kiest niet voor die situatie. Dus op een gegeven moment, daar blijft het op een gegeven moment bij je van, ja, wat gebeurt er? Je vraagt om hulp. En je krijgt hulp. Nou, en dat is de voedselbank. En ze helpen jou dus gewoon echt mee, dus dat je eten krijgt. Dus bij het leefgeld wat je eigenlijk mag, wat je hebt. Dus als aanvulling, dan kun je het goed mee doen. Een eenpersoonshuishouden komt in aanmerking voor een voedselpakket wanneer het besteedbaar inkomen onder de 180 euro valt. Bij meerpersoonshuishoudens ligt dit bedrag rond de 50 tot 60 euro. Ja, en voor 40 euro in de week moet je van kleden en van eten. Dus dat is het. Het is haast niet te doen? Nee, is helemaal niet te doen. Ja, je probeert je wordt wel een beetje vindingrijk, maar bepaalde dingen, zoals melk, eieren, allemaal kleine dingen. Dus dat is net wat je dan krijgt. Karin Merks maakt sinds 2 jaar gebruik van de voedselbank. Ik ben door allerlei andere dingen in problemen gekomen. En ja, dat duurt dan inderdaad iets van 2-3 jaar voordat je dan eigenlijk uitkomt. Dan lukt dat niet. En dan ben je noodgedwongen om dan toch de stap te zetten om voedselbank aan te vragen. Hoe moeilijk is dat? Ja, eerst is het een ontkenning voor jezelf van nou, daar hoor ik niet thuis. Dat is niet voor mij. Dat hoort voor andere mensen, maar blijkbaar hoor je dat, ja, ben je dan toch op een gegeven moment toch zelf de pineut. En ja, moet je er eigenlijk toch aan toevoegen dat je het toch wel nodig hebt. Ze proberen ieder land te helpen, Griekenland, Israël, alles. Dan denk ik van, kijk eens even naar Nederland zelf. Hoeveel gezinnen in heel totaal Nederland behoeftig zijn en het niet durven te zeggen. Of aan te kloppen voor hulp. Momenteel maken zo'n 25 gezinnen gebruik van de voedselbank. Maar de verwachting is dat dit aantal zal gaan stijgen. Er is een explosie van de aanmeldingen gekomen nadat de afdeling Werkzorg en Inkomen een folder naar alle uitkeringsgerechtigden in Peel en Maas heeft gestuurd. Hebben zich de laatste week 70 mensen gemeld, of 70 gezinnen gemeld die in aanmerking willen komen voor de voedselbank. De voedselbank wil een soort huiskamer creëren en er is geld nodig voor onder meer een computer en een printer. Ja, en zeker natuurlijk ook dat PNM-huis, dat kwam als geroepen. Want we hebben natuurlijk ook voor de inrichting van het gebouw heb je veel geld nodig. Want zonder inrichting van het gebouw kun je verder ook niets. Door zoveel mogelijk geld in te zamelen voor de voedselbank kunnen we mensen met de laagste inkomens in Peel en Maas helpen. Maak nu een geldbedrag over op bankrekening nummer 1207 60 029 onder vermelding van het PNM-hoes. Bel tijdens de actie naar 077 711 0357 of sms PM-hoes spatie je bericht naar 3010.